When looking goes wrong. Nou, ik denk nog wat die zaak, maar niet smaak. Waar gaan de moer sa pati, mismo. Je moest niks gehaald te zeepje mee, bro. Ik moet naar toe gaan. Jo! Kijk je die mee, bro? Ik ga wanneer van achter. Jo, ik ga nog kijken mee, bro. Nobody say the bug, ik zal niet worry niet. Ja, zo man, wat jullie man net? Tijdelijk? Ah, lekker het is bro, man. Oh shit! Oh shit! Oh shit! Obi, wat maak je dan nou? Nou, ik hou mijn voet voor die visten, man. In het zoel, laat ik man. Ah, dat moet je soepen draken, bro, man. Sorry. Ik ga troepelen. Ik mag val, maar het is alright. Hoi, mijn bro, wie was je? Huh? Wat? Wie was je? Tabra. Hoi, wat praat ze, Aya? Wie niet waar zijn plekje? Dit is een lintige, Aya, wapel ze wist. Skibber tabra. Hoi, Zo is Ah, klaar, man, zo het tijd om te kak, spelen man. Ik zijn. gat wat zijn. tijd om te spelen zijn, man. Wacht. Ja, wait, bro. You alright? Don't you know where I can get dacha and so? Nah, bro. Don't you have on you and so? Nah, I fucking shit. There's nothing now. Nah, what's in your pocket? I see it in your pocket. Is it? Oh, shit. Suspect is it? Suspect is it? Move it. Hoi, mijn bro. Kom hier, mijn bro. Kom hier, man. Is it alright? Ja, mijn bro. Kijk hier, ik wil iets gaan verraden, man. Is het alright? Ja, zeg maar iets verder. Kijk hier, wat zijn niet die rollen, mijn bro, man? Nee, ik kan een rol, ja, ik kan een rol. Nou, Isha, rol gehaven, man. Nee, niet hij rol. Nou, wat is een rol? Ik praat van die rol, ah, ja. Ik praat van die rol, mijn broer, man. Nee, wacht, zei je, bro, man. Look at his lips. Ah, wait, bro. Ik heb dat earphones hier voor jou, man. Hij zei bij laten, bro. Ik heb hem hier. Nah, mijn bro, nou wil zoeken die goed mee. Waar kan je die goed? Nee, ik moet niet worry niet meer, bro, man. Ik heb het voor jou. Dit Hoe is een speel hij richt richt? earphones. Hij speelt richt. Ze kan niet zo mouw hoor, niet. Dat ik zie die goed mee. Nee, mijn bro, zie je. Zij bij jou. Die goed mee. Ik zoek zo'n 6000. Bro, nah, mijn bro, als je te veel, man, met die goed. Die is 15.000 in die bank. Kasteel, goed. Die is 15.000 in die bank, mijn bro, man. Ja, ik heb niet te 50 gram voor jou, man. Dus Nee, ik zal het vat, mijn bro. Ik verstaan ze. Week en zo. Ik weet moest zien. Zie die goed mee. Yo, bro, zij die, ja, nah, die goed mee. Hoe zit je mee, bro? Nah, nou, ik moest je mee, man. Nah, jongens, zo gaat het niet, man. Yo, toegemaakt, zij op park.